Fijn dat jullie er zijn, bij ons, hier in het midden. Dat vinden we hartstikke leuk. We hebben echt iets totaal nieuws, denk ik, vanmiddag. Dat kunt u al een beetje voor u zien, hè? Ja. Dat zien we niet alle dagen meer. Nee, dat dacht ik ook niet. Ik ga er ook helemaal niks over zeggen, want dat laat ik aan deze mensen over. En ik denk dat het een hele leuke middag belooft te worden. Wij willen hem graag maar waarom nemen in de tiert. Zo'n 50 tot 100 jaar. Stug. Ja, toch zo stug. Ja. Van vroeger. Die meelzakjes. Ja, maar dit is van vroeger. Van Jute. Het zijn eigenlijk twee broekspiepen met een touwtje om het middel vast. Sexy, hè? Ik vind het heerlijk. Heerlijk om naar te kijken, hè? Ja? Ja, ik vind het prachtig, die kostuums ook. Ik vind er nu wel aan. Dit heeft niks ontwakken, dit. Dus zo vind je het een leuk showtje? Zo. Ja, ik vind het een leuke show. Echt. En het is een goed te verstaan. Goed te begrijpen. Ja, echt hier. Ik vind het leuk. Ik heb geen spier daar komen, man. Nee, hè? Dus er komen weer al je herinneringsboppen? Ja, ergens wel. Dit had van u niet gehoeven? Nee, mij niet. Nee. Wat vind je ervan, heren? Ja. Wat vind je van de kleren? Ja, maar ik zei, ik zie het wel nog passen ze. Maar vroeger vinden ze zoiets past altijd. Ja. En ze ging ik al dag net onder de douche. Helemaal door. Jou wel? Ja, ik net. Ik douche net. Nee. Als je zwet en je zit in staf, dan moet je douchen. Maar we zwetten net. Hoe vaak douche je dan? Hé? Hoe vaak douche je dan? Nou, 1 keer in de week misschien. 1 keer in de 14 dagen. Ja.